Nee! Fuck attack. Hey kijkers, Magnasters! Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe GTA 5 TNF strijders. Chromo heeft net toch wel zijn meest mooie song gezongen in jaren, denk ik. Die moet echt een gouden plaat krijgen. Niemand heeft hem gehoord. Niet beuken. Want anders worden mensen gestoord. Wow! Hey, doe maar even rustig, ja? Even rustig. Oh man. Hey. Ah, paaltje. Kom op! Oh! Karma. De ballen. Dat ging wel lekker. En dan staan we weer laatste. Ik wist nice. Niet dat je daar reed, joh. Ik had je wel mooi even doorgesjoemeld. Ja, Chromo heeft zin in kabeljauw. Hij zoekt zijn vis al jaren. Kijk uit, alleen voor de paal. Wow, die lantaarnpaal ging weer staan. Hoe dan? Ja, hè, Chromo. Ja, ik geef je even een zetje in de bocht. Met een ik kijk achteruit. Ik Chromo is net zoals mij. Gewoon niet remmen in de bocht, hè, Chromo. Oh! Holy shit. Hoe? Oh! Dat vloog weer boven, jongen. Dat scheelde maar een haar. Ja, dat scheelde echt een klein schaam. Hij is de enige die normaal afgereden is. Ja, we waren gewoon een beetje normaal gaat. Oh, ik zie een roze trekken. Bal wegstuiteren. Oh. Ik denk dat het Vincent is. Ja, ik raakte een paaltje. Hey. Oh. Best leuk idee. Ga weg. Mijn velg ligt een beetje open. Weg. Wat ben je nou voor plan, Chromo? Ja, ik wil gewoon doorrijden. Ik haal hem! Ik hoor echt alleen maar één achter me hoor. Ik hoor het in de achterspeaker. Zolang ze achter ons zitten, vind ik het goed, guys. Ja, precies. Je blijft toch maar doorbeuken, hè? Ja, ik moet er langs. Jij rijdt zo slow met die roze pad van je. Kom hier, stinkend. Oh, dit is zo jammer, hè? Gijs. Ja. Nee! Pak het, hek. Dankjewel, hè. Aan de kant! Aan de kant, Vincent! Ik roof je heen, oké? Okay? Oeh, op het randje. Oeh, komt hij voorbij hoor, die landbal. Oh, nee! Nee! Hij moet hierheen. Oh, dat scheelde maar niks. Bijna, Gijs. Jongens, zou ik wat leuks stellen? Nou, het zijn 3 rondes. Oh shit, nee, ik zie inderdaad waar we nu heen moeten. Het echt 3 rondes? Nou, denk je dat ik ga liegen tegen jou? Weet je hoe fucking lang 1 ronde is? Nou, voor jou heb ik er 3 van gemaakt. Wat, 3 rondes? Oh, wat denk je wel? Ik kom in het water, Gijs. Oh, ik mis een checkpoint. Wauw, ik haal die wallride in 1 keer en ik kom in het water. Hey, het is zo'n race waar het eerste lichtje hem niet kan halen. Jan, jammer man. Jan, de gekke man. Oh my god. Fucking hell. Heb ik gebeukt? Nee. Zit je nou met Vincent? Veel plezier. Shit. Ik heb geen zin meer in die kerel. Ben je er al vandoor? Ja, ik heb die wallride al lang gehaald. Lelijke oetlul. Chromo. Nu ben ik wel geland, chill. Oh. Nice. Waarom heb je 3 laps, ouwe? Oh, dit is echt een echt diepklein. Ho! Ho! Echt leuk, ho! Ja, dit is echt een kortere lap. Ja, dat scheelt. Korte race. Ah, dat scheelt wel. Hey, ik heb hem! Ja. Oh, jongens, ik zit in lap 2. Oh, kijk, dat schiet aardig op. Ja, toch? Hey, Chromo. Ja, dat ben ik. Hoe kan je je auto in een verticale manier sturen op de PC? Welk knopje? Weet ik echt niet. Nee? Nee, kan niet weten. Misschien met de middelste joystick. Ja. Ja, nee, het is met R1 op de PlayStation. Ja, ik weet niet waar dat zit. Moet even kijken bij de controle. Pak je laat even weten in de reacties. Laat even weten in de comments. Onder Gijs' video. Ja, onder de video van Piet. Onder de video's van Gijs. Laat het daar even weten. Ergens bij een hele oude, ergens middenin. Gewoon echt zo een van de eerste video's. Nee, gewoon random ergens middenin. Doe het bij zijn eerst geüploade video anders. Ineens aan van die reacties. Ah, dan moet je zo doen, Jan. Ja, je meest eerst geüploade video is wel altijd de beste die je ooit hebt gemaakt. Nou, bij mij niet. Nou. Ah, die van mij zag de beste. Hoor, de allereerste. Vooral mijn eerste parody, die was perfect, jij jongen. Je gaat alleen maar naar beneden. Je was vroeger heel goed in. Wordt steeds minder. Ja, klopt. Je gaat opnemen met Jan en mij en Gijs. Kijk, dat wordt gewoon niks. Hè. Ja, daar gaat het dus al mee. Nee, die tijd is geweest. Ja, je hebt de beste tijd wel gehad. Ja. Woe! Fuck real! Nu word je zo'n oude YouTuber die. Chromo, we moeten met pensioen gaan, man. Ja, dat. Van betalen. Van de rente van het verlies. Net. Uiteindelijk zie je later Vincent heel oud, 2 kinderen. Yo mensen van de Dutch Terms, vandaag een nieuwe DNF-strijder. Vandaag weer lekker Minecraft. Met zijn stokjes al. Ja, maar wie weet ik eigenlijk niet wie DNF-strijders doet. Ben ik alweer vergeten. Alles vergeten op dat moment. Hoe staat het jongens? Ik ben een beetje dement geworden. Dus ik weet helemaal niet hoe het staat. Even in het Skype gesprek. Oh, dat hebben we niet meer. Hoe heb jij dat? Ja, dat weet ik niet.
Oh, wat schattig dat jullie dan nog mee willen doen. Oh, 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 ik zei alleen Jan, hè. Doe maar zo. Ja, laat ons maar weer in de steek, hè, stinker. Lekker Gijs! Dank je. Hoezo haal jij die jump wel? Ja, hey, ik heb een Osiris. Ik ben verkocht. Ik deed laatst met Jan een race en iemand zei Osiris is de beest. Nee, dat zei ik, lul. Ja, dat zei jij, ja. Ja. Kak! Ik deed laatst met Jan een race en iemand zei... Ja. Hey, dag, hè. Osiris. Ik reed met Jan en iemand zei Osiris. Are you fucking kidding me? Oh, Osiris. Chromo is psychisch. Ja, ook psychisch. Nou, het is onder de laatste. Nou, lekker Jan, ik hoorde een bom. Was jij dat? Ja, dat was ik, ja. Boom, shakalaka. Oh. Hey, Gijs, je weet als je eerste rijdt dat je de wallride niet haalt, hè? Jawel, jawel. Oh, ik heb hem gehaald! Nee, dat is vals spelen dan. Hackers, 10 out of 10. Ik ga te hard. Hoi, Gijs. Hoi. Nee, nee. Gijs staat daar. Wat moet je daar nou weer doen dan? Dit gaat me lukken. Ik ga hem ook wel halen, denk ik, hoop ik. Ja, jij moet hem halen. Haal je Gijs in. Die staat er nog steeds stil met zijn dikke kroket. En komt het water plop. Yes, het is me gelukt. Fuck jou, Chromo. Ah, nee, meen je niet. I'm free. Ah, nu rij ik eerst en nu ga ik bij al die schansen te zag. Kak. Oh, wacht, we hebben oh precies op de checkpoint als het goed is. Oh, nice. Gijs, hoe is met je kroket? Lekker. Wat heb je, een saté-kroket? Nee, goulash. Oh, zo lekker. Goulash kroket. Oké. Okay, ken je dat niet? Gaat hij lachen. Kennen jullie geen goulash kroketten? Jawel. Ik niet hoor. Tuurlijk kennen we die. Ken je ook Piet? Ken je Piet ook? Dat is een goulash kroket. Ja, tuurlijk. Met smurrie erin. Ja, het is gewoon een staafje met smurrie erin. Een andere soort smurrie alleen. Dan ja, ja, goulash. Ja. Ligt eraan wat op de datum is en wat van dit, laat maar zitten. Van de, laat maar zitten. Ja, oké. Dat is heel naar. Stop maar. Ik leef niet meer voor checkpoints, want ik rijd er alleen nog maar door. Oh. Oh, weer een nieuwe song. Ja, ja, ja. Met een achtergrond. Hij is wel een beetje van dezelfde beat de hele tijd. Ja, klopt. Ik probeer gewoon de beste tekst te verzinnen op één nummer. Dus... Oh, ik dacht dit wordt dan zo'n remix CD met 20 varianten op hetzelfde nummer. Ja, 20 keer ik leef niet meer voor. Biefstuk. Biefstuk, mijn kogels erin. Oeh. Dat doet ze zeer aan mijn tanden. Schiet. Als je wil schieten, schiet dan maar op verzanden. Waar zijn verzandtennen? Ah, leuk. Chromo heeft geen verstand. Die zoekt hij al jaren. Hé, hey, pas op. Hij heeft alweer verschillende banen. Mijn auto gaat slom als dikke scheid, jongen. Ja, dat is leuk, hè, eerst te zijn. Hé, hey, ja, Chromo, je moet eens wat vertellen over je oude werk. Ook oude werk. Ja, wat je deed voor YouTube. Timmerman. Ja. Hoezo, wat is daar leuk aan om te vertellen? Ja, vertel eens een mooi verhaal. Jij hebt altijd hele mooie verhalen. Want je hebt zitten timmeren toen. Oké, ja, ja. Ik weet wel één, dat is wel leuk, want die race duurt toch nog pokkenlang. En het is geen reet aan om te zien. Sowieso nog. Maar je moet dan niet eten knippen, hè, want dan snapt niemand mijn verhaal dat geknip en geplakt. Nee, ik knip al bijna niks meer in de GTA voor jou. Oh, dit is dus ongeknipt zelfs. Nee, jij knipt ook niks. Helemaal wel. Ja, oké, nou, go, vertel je verhaal. Ja, we waren een keer in een nieuwbouwhuis aan het werk. Nee, ik niet knippen. Ja, niet nieuwbouwhuis, maar dat was redelijk nieuw, maar daar woonden de mensen al wel in. Ja. Yeah. En? Oh. Lekker een nieuwbouw. Ja, het was eigenlijk niet nieuw. Kut. Nee, oké. Okay. Even, ik crash hier, mijn auto gaat te zacht. Maar in ieder geval, we waren bezig en er ging iemand dus boren door de muren heen. En die boorde dus dwars door een aquarium die op de achtergrond stond. What the fuck? Hoe was het toen? Wat voor vissen zaten erin? Er zaten olifanten in. Oeh, gezellig. Hoe ziet een olifantvis er dan uit? Een olifantvis? Dit is een slurf. Oeh, ik ben best wel benieuwd hoe die dan eruit ziet. Heb je een foto? Nick, ik wil nu even een foto zien in de video. Die zijn geniaal, man. Ja, ik ga waarschijnlijk deze checkpoint niet halen. Wacht even, ik moet even concentreren, jongens. Dat anders is er een blobvis in, of niet? Een blobvis, ja. Oh, ik heb hem gewoon. YOLO! Hey, nice. Kom op! Kom er maar even voorbij, jongen. Oh, ik ga hem halen. Oh, dit maar dat was dus het verhaal. Ja, ik weet niet. Ik was ondertussen eigenlijk te geconcentreerd aan het rijden om... Hé, hey Jan. Volgens mij gaat niemand de DNF halen. Oh, nee, terwijl de race al 10 minuten duurt. Ja, holy chips. Gewoon één lap. Chromo, dit was niet het plan. Jawel, dit was het plan. Ik reed het eerste. Ik wilde graag zo houden. Moet je me nu niet gaan beuken? Nelpaarden, jongen! Er zaten er nelpaarden in. Ging glimmen. Zaten er nelpaarden in? Godverdomme, zeg! Ja, de finish! Hier, het is hier niet gegund. Oh, maar gefeliciteerd. Ja, bedankt. Hey, finish! Yo, wat oh is my dit? God. Waarom haalt iedereen de finish? Ja, ik weet het niet. Oh nee. Ik weet het niet. Nou, dat houdt in dat iedereen zijn score weer 0 wordt. En allemaal hartstikke bedankt voor het kijken naar deze nieuwe DNF-strijders. Vond je het leuk? Dan kan je op een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op Jaraski Gaming, G-Type, Chromatech, Microlancers. Mocht je dat gaan bij Superheld. Zeg ik tegen jullie mensen, tot de volgende keer natuurlijk. En ciao! Peace.